Ik ben altijd al gek op dans geweest. Ik zie als puber vroeger al in het bardens in de hele jongen solo op de dansvloer. Dan wel mijn oren meesten eromheen. Ik kon gewoon het litten. In de dansvoorstelling Sprookjes zonder beperking staan de foten van Janneke Poijs centraal. Of eigenlijk de foten die ze net had. In 1988, toen was ik 33 jaar, toen heb ik een ongemak gehad. En daar praat ik verder lauw net over, maar toen ben ik mijn voeten daar terug kwijtrekken. Het ongemak had een grote impact op het leven van Janneke. Maar ze pakte de trio al heel gauw weer op en begon weer te dansen. Dansen je leven uit op de muziek, lekker je lichaam in beweging. Heerlijk vind ik het. Deze dans, met de naam Follow the River, is een zogenaamde inclusiedans. Ja, ik vind inclusiedans eigenlijk ook wel een ingewikkeld woord, maar ik denk dat het idee erachter is dat iedereen meedoet. Dus of je nou een perfect lijf hebt of niet, of je nou ergens in je hoofd last van hebt of niet, iedereen kan gewoon dansen. En dat vind ik zelf heel interessant, want ik ben eigenlijk altijd bezig geweest met kijken naar wat je wel kan en niet kijken naar wat je niet kan. Carmen Vilches uit Spanje is een expert in inclusiedans en helpt als artistiek coach op de Friese dansdagen. In dance, we tend to unify things. We tend to look for bodies that move the same way and look the same way. And inclusion dance goes away from that and tries to create different ways of seeing beauty. So beauty in the difference, in the diversity. If you can move the arm like this, is as beautiful as if you do it really fast. So we work from there, really. Nevens Janneke werken tot mij elkaar dansen terug ont 4 boeten de dansvloer. Nou, het is eigenlijk heel goed dat zoals Bart om mensen met een beperking meer te integreren in de maatschappij. Wat ik zelf ook wel heel mooi vind is dat dans een middel is dat mensen met elkaar verbindt. En dat je andere mensen ontmoet. Hè. Dus er is gewoon een enorm beeld van allemaal perfecte dansers in een dansstudio. En ik probeer juist verschillende mensen bij elkaar te brengen. Dan kan je heel veel van elkaar leren. Er zijn nog altijd mensen die weten soms net hoe ze met mensen met een beperking omgaan moeten. Nou, dit helpt een stukje daarbij, vind ik. Leuk van dit is, dat ken die moderne jongens, ik weet niet nog een keer de rolstoel uit. Dus de ene keer heb ik iets meer mogelijkheden maar de chill en de andere keer gewoon maar een stukje wat ik nog hoor ga. En soms ren ik er wel zien hoor, omdat ik aan de ene kant alleen nog een bekkenoor ga en aan de andere kant een korte stomp, dat ik heel gauw omlees. Mijn balans is net goed. Dat is een beetje lessen, maar dus vind ik het hartstikke mooi. Ik vind het fantastisch om te doen.